Goedemiddag. Goedemiddag. Hoe gaat het met je? Ja. Lekker in je vel? Die vraag had ik verwacht. Dat is meestal een openingsvraag, hè? Dus, Nee, het gaat overwegend goed. Ik denk dat tevreden de juiste gemoedstoestand weergeeft. Wat voor een persoon van uitdagingen die jij toch bent, een uitgesproken mening, is dat al veel dat je tevreden bent, niet? Zeker. Niet verkeerd bedoeld, gewoon op weg. Zeker, maar je had mij een beetje huiswerk gegeven indirect, hè, want het is 5 jaar geleden. Ja. Dus ik heb een moment van reflectie gehad. Doe je dat vaak? Of? Ja. Ja, echt waar? Ja. Sta je om de zoveel tijd wel even stil? Ja. Ja, en ik heb gemerkt dat mij dat enorm helpt, enerzijds om te relativeren, maar ook letterlijk om dankbaar te zijn, zonder daar iets zwevigs van te maken. Maar je bent zo snel geneigd om gefrustreerd te raken over minor details. Ja. Terwijl in groot en ganzen het eigenlijk allemaal prima rolt en bolt. Dus ja, dat moment van reflectie heb ik recent gebruikt, als gevolg van deze uitnodiging. Ja. En dat maakt dat ik terugkijkend op de periode die achter ons ligt. Hè, ik denk dat jouw andere gasten allemaal het C-woord gebruikt hebben. Dus dat ga ik niet doen. Nee, maar probeer zo min mogelijk. Exact. Dat maakt dat ik bijzonder tevreden ben. Ja. Dat maakt dat ik bijzonder tevreden ben. Kan me voorstellen. Ja. Meteen daarop terug op inhakend. Even kijken naar een uitspraak van jou daarop aansluitend. Even kijken. Ja, pakken we deze erbij. Wat je 5 jaar geleden zei toen we bij Neerkant zaten. Hoeveel locaties op dit moment? Of hoeveel hotels? 6, 7 in aanbouw. Een plan geschreven, zoals dat dan zo mooi heet. Een witte vlekkenplan. Dat de ambitie weergeeft dat we naar 10 tot 12 locaties in Nederland willen groeien. Zo. En binnen nu en... Gisteren? Gisteren? Liever gisteren? Nee, dat moet dus wel ook binnen nu en 3 jaar gerealiseerd zijn. Ja. 10, 12 hotels, 3 jaar. Er kwam natuurlijk ook het C-woord ertussen. Maar ja, exact. Hoe zitten we op de rit? Ja, we zijn nummer 8 en 9 aan het bouwen, as we speak. Ja. We gaan een forse uitbreiding doen van het hotel in Eindhoven, dat inmiddels open is, dat toen in aanbouw was. Dus dat wordt nu alweer uitgebreid, van 80 naar 132 kamers. We bouwen nu 2 hotels in het centrum van Den Haag, dus daar zijn we gewoon echt mee aan de slag. Ja. En we hebben een contract inmiddels getekend voor een nieuw groot hotel, 160 kamers plus in Amsterdam, het tweede. Zo. Dus, nieuw te bouwen? Of? Nieuw te bouwen, volledig nieuw te bouwen. Dus we zijn toch nog steeds goed op weg. We hebben een beetje averij opgelopen onderweg. Een jaartje of 2 heeft iemand de pauzeknop ingedrukt. Ja, we kunnen het uiteraard wel uit de weg gaan, maar als je 5 jaar terugblikt waar de helft... Ja. Het is toch een gigantische impact geweest. Ja, zeker. En wat het vooral heeft gedaan, even los van het zakelijke, want dat kan iedereen wel invullen. Precies, ja. Om het dan toch maar kwetsbaar op te stellen. Ik waande me voor die tijd redelijk, ik zou bijna willen zeggen, redelijk onaantastbaar. In de zin dat ik dacht, nou, kan mij niet meer veel gebeuren. Nee. En dat is het goede, hoe gek dat ook klinkt, dat is met de kennis van vandaag het goede aan zo'n moment of zo'n periode. Dat je realiseert dat je je nooit moet wanen als ware er kan je niks meer gebeuren. Dat is niet zo. Dus je zult altijd op je qui vive moeten blijven. Je zult altijd focus moeten houden op wat morgen komt en wat overmorgen komt. Maar kan dat altijd? Ja. Je kunt toch niet op het onwetende voorbereid zijn? Ja, want het gekke is, en dat was geen wijsheid, dat was geluk. Wij hadden als onderneming een forse spaarkas aangelegd. Hè? Ja. Een beetje Zeeuws meisje, goed sparen, ons bentzunig. Ja. En dat geld stond gereserveerd om die uitbreidingen versneld te kunnen realiseren. Nou ja, dat was de redding, dat we door die coronaperiode kwamen, even los van alle TVL's en die op enig moment goed op gang kwamen. Ja. Maar dat was de redding, dat we relatief zonder al te veel stress en spanning door die periode zijn gekomen. We hebben mensen aangenomen, hè? Dus we hebben niemand hoeven laten gaan, we hebben mensen aangenomen. Dus, je had de rust in je hoofd dat je het wel even kon uit. Ja, de eerste weken, maanden niet, maar dat had niemand. Hè? Dus je wist niet welke kant het op ging. Exact, dus ik ben helemaal niet zielig geweest, maar ik vond mezelf wel zielig. Ja. En daar had ik last van, dat ik mezelf zielig vond. Ja. Dus daar heb ik ook wel even met mezelf een stevig gesprek over gevoerd. De thuisfront vond dat ook? Of, Die vonden dat ik niet zo moest zeuren. Ja, er waren mensen die er veel slechter aan toe waren. En ze hadden gelijk. Ja. Dus ik heb mezelf weer goed bij elkaar moeten rapen. En we hadden ook gewoon een kleine 200 mensen aan de slag. Die ook gewoon last ervaarden van het feit dat die C-periode aan de gang was. En daar moest je ook voor opladen, daar moest je er ook voor zijn. En dan moest je dus je kon ook niet zwelgen in zelfmeelijden. Zonder die periode was misschien die uitspraak wel
Of denk je dat niet? Ja. Ik sluit dat zeker niet uit. Nee, pas goed. Maar dat zullen we nooit weten. Ik hoor hotels door heel Nederland. Ja. Waar ligt jouw focus nu dan? Vroeger was dat Maastricht, was dat Limburg. Maar is dat nog in jouw dagdagelijkse bezigheden jouw hoofdfocus? Of is het gewoon één van je steden waar jij onderneemt? Kijk, mijn hart ligt in Maastricht. Ja. Of Zuid-Limburg breed zelfs. Ja. Dus daar ligt mijn hart. Maar mijn hoofd ligt de laatste tijd steeds meer in de Randstad. En de uitbreidingen die gaan ook plaatsvinden, in ieder geval langs de A2. Mm-hmm. Niet dat Den Haag aan de A2 ligt, maar die kant richting de Randstad op. Ja. Dus ik zou me zomaar kunnen voorstellen dat Rotterdam, Utrecht, Leiden, een tweede hotel in Eindhoven, dat staat allemaal hoog op het verlanglijstje. Is het omdat in Limburg we voldoende hebben? Of is het om ook een beetje verspreidingsgebied? Randstad is happening, meer zakelijke markt dan in Limburg. Is het een bepaalde wildrang vanuit jezelf? Nou, de vraag stellen is het antwoord geven. Dus het is alles van dat eerste vooral. Hè. Dus het is risicospreiding. Het is ook het zoeken naar nieuwe markten. Ja. Maar het is ook aantrekkelijk zijn voor landelijk opererende bedrijvenklanten. Ja. Die je daardoor binnen je concern kunt houden als klant. Dus je creëert landelijke dekking als het ware. Zijn we nog lang niet hoor, maar daar ligt wel een deel van de focus. Is ook het feit dat in corona, of juist in die C-periode, het hebben van spreiding enorm hielp. Omdat als het ene leeg stond, het andere weer vol liep en vice versa. Dus dat hielp toch wel. Hè? Je zou dat een beetje het waterbed-effect kunnen noemen. In de C-tijd deed Limburg het goed en had Amsterdam het moeilijk. Heel goed. En nu is het in Amsterdam gekkenhuis. Ja. En is het hier misschien in het zuiden ietsje rustiger. Ja? Dus op dit moment hebben we niet de topmaanden of de topperiode, zeg maar. Nee, kijk, wij hebben nu, het is nu juni, hè? Ja. Wij hebben nu een prima maand achter de rug. Maar wij zien dat het zakelijk toerisme, zo noemen we dat, het zakelijk toerisme, dat behoorlijk achterblijft. Ja. Dus het toerisme, leisure, dat is terug, prima. Dat is hersteld, dat is goed. Maar het zakelijk toerisme blijft achter. Daar heb jij ook altijd een uitgesproken mening over. Is dat onze eigen schuld als provincie Limburg zijnde en dan overheden, bedrijfsleven, alles bij elkaar? Dat we ook niet genoeg bieden voor die zakelijke toerist? Of? Nou, volgens mij bieden wij heel veel. We hebben een ongelooflijk compacte, overzichtelijke en veilige stad. Ja. We hebben een fantastisch mooi congrescentrum waar we meer dan 30 miljoen, ik geloof bijna 40 miljoen in geïnvesteerd hebben. Meer is, dus daar staat iets prachtigs. We hebben Brightlands campussen, we hebben... dus waar we goed naar moeten blijven kijken is onze infrastructuur. Het is, daarom was en ben ik ook voorstander van dat Maastricht AK Airport is open gebleven. Ja. We moeten echt blijven werken en op de trom blijven slaan. Niet alleen in de Randstad, maar ook in de regio. Om snelle treinverbindingen te organiseren. Dat is essentieel. Als dat allemaal klopt, als die infrastructuur klopt. En wij gaan er veel meer met een, ik zou bijna zeggen, acquirerende houding in. Dus niet, we hebben al genoeg, nee, we willen nog meer. En dat heeft niets te maken met ongebreideld willen graaien, maar dat heeft te maken met de continuïteit van onze welvaart. Mm-hmm. En ik hoop dat iedereen in Zuid-Limburg, ongeacht je status, je beroep of je woonplek, zich realiseert dat we het met z'n allen goed hebben. Ja. Mede door het toerisme, mede door de universiteit, mede door de bedrijven die zich hier vestigen. Dus het is altijd de samenhang der delen. Maar dat roepen we met z'n allen, of althans veel mensen toch al de nodige jaren. We hebben dit en dit en dit nodig. Hebben we daar volgens jou de laatste 5, 6 jaar ook voldoende aan gedaan? Of blijft het toch de komende 5 jaar weer roepen? Nou ja, ik denk dat de schreeuwende minderheid, die wint altijd van de zwijgende massa. Dat is waar. En de zwijgende massa die het allemaal goed vindt, die roert zich niet. En we laten vaak onze oren hangen naar 10, 20, 30 mensen die overlast ervaren. Ja. En de politiek reageert daarop. En dat vind ik wel eens jammer. Ik vind dat gebrek aan langdurige visie en aan langdurig beleid. We wonen hier in een prachtige regio. Als we de Parkstad en alles erbij nemen, hebben we het over een verzorgingsgebied van 600.000 inwoners. Ja, hier liggen fantastische kansen. Ja, maar dat komt ook omdat een politicus moet binnen 4, 5, 6 jaar weer verkozen worden. Dus als hij zich durft hard te maken voor iets waar zo over 10 jaar de vruchten van worden geplukt. Zeker, en tegelijkertijd is dat in het verleden natuurlijk wel gebeurd. Ja, hè? Want als we die visie nooit hadden gehad, hadden we nooit een congrescentrum gehad. Nee. En hadden we... Nee, precies.
veel nieuwe hotels. Nog een nieuw LBG hotel in Maastricht is dus voorlopig... Je hebt er hier even voldoende. Ja, om eerlijk te zijn wel. Kijk... We zitten ook met de hotelgrens hier, het plafond hier. Ja, we kennen een grens en dat is goed. Niet vanuit protectionisme, maar omdat je, als je kwaliteit wil waarborgen, moet je zorgen dat iedereen een voldoende belegde boterham heeft om te kunnen blijven investeren in zijn aanbod. Ja. Dus als wij voldoende omzet kunnen maken, dan kunnen we zorgen dat de hotels van niveau blijven. Dat zorgt weer dat die zakelijke toerist hier wil zijn, dat die congresganger hier wil zijn, dat een TFAF in deze stad wil blijven. Dus niet te snel ongebreideld maar hotels toelaten. Nee. Dat is 1, dus dat is belangrijk. Jouw vraag was, wil je nog een hotel in Maastricht? A priori niet, maar ik zeg ook nooit, zeg nooit. Hè? Dus als de kans zich voordoet. Ja, zeker. Why not? Why not? Je zei ook een paar jaar geleden, of 5 jaar geleden... ik geloof dat de komende 4-5 jaar dat bedrijven die zich richten op het middensegment, de middelmaat, verdwijnen. Dus niet alleen de horecasector, maar eigenlijk breed. Je moet keuzes maken in de niche-segmenten. Dat zien we eigenlijk wel dagdagelijks uitkomen, toch? Ja, nou ja, wie ben ik om mijn eigen mening van toen te bevestigen? Ik doe het, maar dankjewel. Ik vraag even of je er nog altijd achter staat. Ja, 100%. Sterker nog, we hebben met rassenschreden nog meer bedrijven die geen keuzes hebben gemaakt. De Vroom en de Reesmans van deze wereld. De EDA's, de C1000's. Iedereen die zich richtte op de massa, die hebben we het helaas zien afleggen. En de niche is essentieel, onderscheiden. Dus het moet oftewel de Action worden, oftewel de high-end Louis Vuitton. Eén van de twee. Ja, dat zijn 2 hele extreme. Ja. Maar voor de beeldspraak denk ik dat dat een prima voorbeeld is. Ja, precies. Je zegt dat je vaker reflecteert. Ik heb dit gesprek en andere gesprekken een beetje voorbereid. En ik schrok wel even van de tijd. In die zin, het was weer 5 jaar geleden dat gesprek. Mm-hmm. Sta jij daar ook soms bij stil? Als je dan vaker reflecteert van, dat was weer een jaar. Dat was weer die periode. Nou, kijk, onze dochter gaat volgend jaar naar de brugklas. En toen wij dit gesprek hadden, ging ze net naar groep 3. Zo. Dus in dat kader zeker. Ja, de tijd gaat ongelooflijk snel. En alle clichés zijn waar, want daarom zijn het clichés geworden. Ja. En ik heb nog steeds het gevoel als ik op netwerkpartijen of recepties ben, dat ik een van de jongsten ben. Dus dat is ook alles zeggen. Niet zozeer over mij, maar over hoe lang we tegenwoordig doorwerken. En hoe lang het ook vaak duurt alvorens mensen en zelfs hele netwerken zichzelf opnieuw uitvinden. Ja. En ik meen te zien dat met name in de Randstad dat wat andere dynamieken kent. In de zin van? Dat daar zit veel meer reuring en verloop. En het heeft hier toch een redelijk hoog, hoe moet ik het zeggen? Ja, het heeft een groot bekendengehalte. Ja, het ons kent ons. Ja, zeker. Maar je zegt, ik ben toch nog redelijk een van de jongeren op netwerk althans. Hè? Dat zeg je zelf in deze. Ik ben zeker niet de oudste. Nee. Precies. Toen we een paar jaar geleden spraken, toen was je 37. De kijker thuis kan dan zelf uitrekenen hoe oud je nu bent. Ja, ik word nu 42. Zie je dan nog, toen heette de reeks Xavier ontmoet jonge ondernemers. Ja. Je ziet jezelf wel nog altijd als de jonge ondernemer? Nee, want ik doe dit inmiddels 20 jaar. Hè? En ik betrap me erop dat ik regelmatig tegen mensen zeg, ik doe dit al 20 jaar. En dat vond ik vroeger altijd heel vervelend, hè, als iemand dat tegen me zei. Want dat is een beetje belerend, hè, je ziet mij dat dus doen. Ja. Maar ik bedoel dat helemaal niet belerend. Ik bedoel dat ook vaak om uit te leggen van jongens, let nou op, we moeten innoveren. Want ik doe dit al 20 jaar op die manier, maar we moeten innoveren. Hè? Het is al 20 jaar hetzelfde verhaal, het is al 20 jaar. Maar dat was niet je vraag, voel ik mezelf nog een jonge ondernemer? Dat ligt in het gremium waarin ik ben. Ja. Hè? Dus soms, bij een ronde tafel ben je oud. Daar moest ik uit, hè? 40 plus. Ja. En ik ben nu toegetreden tot Thomas More en daar ben ik de jongste. En alles daartussen is waar. Ja. Precies. Elke sector, elke leeftijdsperiode, ik wil ook zeggen, elke generatie heeft uitdagingen, of elke tijdsperiode liever gezegd. Wat zijn de uitdagingen waar jullie op dit moment mee worstelen, of jij op dit moment mee worstelt? Wat voor ons niet helpt is de toch fors opgelopen rentestanden. Ja. En niet dat die extreem hoog is ten opzichte van het gemiddelde, hè? Nee. Maar hij is wel 5 keer zo hoog als dat hij een jaar geleden was. De bouwkosten zijn exponentieel gestegen, daar zit zorg.
Er zit toch ook zorg nog steeds in, niet alleen de kwaliteit, maar vooral de kwantiteit van het vinden van goede medewerkers. En dan de ook kwantiteit van de kwalitatieve medewerkers. Exact. Ja. En dan ook het behouden van die medewerkers. Besteden jullie daar extra aandacht aan? Want vaak zie je veel campagnes over het werven van nieuwe mensen. Maar vaak heb ik zo'n idee van... Bedrijven investeren duizenden, zo niet tienduizenden euro's in het werven van medewerkers. Ja. En eigenlijk zouden we die euro's moeten uitgeven aan de medewerkers die we hebben om ze te behouden. Dus ook daar moet een kentering komen. Maar überhaupt de manier waarop we kijken naar de arbeidsmarkt. Maar ook de manier waarop we kijken naar hoe we lesgeven. Hoe we omgaan met leerlingen. Ik mag lid zijn van de adviesraad van de hotelschool. Hier in Maastricht dan. En het is interessant om te zien dat daar ook nieuwe modellen gaan ontstaan over hoe gaan we nu lesgeven de komende tijd. Ja. Je zou daar zo over na moeten denken. Ik vind het bijzonder dat mijn kinderen Nederlandse taal moeten leren. Op een grammatica-niveau dat je bijna doctorandus Nederlands zou kunnen worden. Terwijl jij en ik weten dat over 10 jaar de voertaal overal Engels is. Ja. Dus we zouden ze beter gewoon allemaal standaard vanaf groep 3, dan ben je 5, 6, alleen maar in het Engels lesgeven. En ik bedoel dat niet vervelend. Nee. Ik hou van mijn stad en ik spreek dialect, dus daar gaat het helemaal niet over. Dat vind ik ook belangrijk, moet ook blijven. Maar we moeten nadenken over de zin en de onzin van de dingen die we doen. We weten dat we over 10 jaar allemaal Engels spreken. Zeker in een regio waar we op een paar kilometer al Frans en Duits moeten praten. Toch. Dus investeer nou in het lesgeven in het Engels. Ja. Want je helpt ze in plaats van dat je ze op achterstand brengt. Ja. Je noemt ook personeel. Dat is natuurlijk al jaren een uitdaging. Ja. Kwalitatief personeel vinden. En dan wordt ook vaak gezegd, de jeugd wil niet meer. Ja. Ben je het daarmee eens? Of maar de manier waarop je ze faciliteert en motiveert? Kijk, de jeugd wil wel, maar wil anders. En wat mij enorm hoopvol stemt over deze generatie is dat zij iets durven dat jij en ik, of onze generatie, niet deed. Is namelijk dat zij het vermogen hebben om zich in een groep zich kwetsbaar op te stellen. Dus zij komen op een dag werken en zeggen tegen hun werkgever of tegen hun collega's, ik zit er vandaag even niet zo lekker bij. Ja. Dat deden wij niet. Dat deden wij vroeger. Dat deden we niet. Hè? Altijd maar door. Hand aan de ploeg en door. Ja. Met alle gevolgen van dien. Ja. Dus wat mij hoopvol maakte voor deze generatie is dat je ziet nu dat de 40ers allemaal wel een keer ergens een moment in hun carrière tegen een mindere periode aanlopen. Ik ben hoopvol dat deze generatie niet gebeurt, omdat ze veel expressiever zijn. Omdat ze veel meer durven zich kwetsbaar op te stellen. Wat me ook hoopvol stemt is dat ze in alles enorm breed geïnteresseerd zijn. Dus ze zijn veel generieker dan dat onze generatie was. En tegelijkertijd zijn ze ook heel vluchtig en zijn ze snel afgeleid en zijn ze lijken ze misschien minder geïnteresseerd. Dus je moet als werkgever veel meer je best doen om een interessante werkgever te blijven. Maar we waren misschien ook een beetje lui. Solliciteren bij je werknemer in plaats van dat de werknemer bij de werkgever moet solliciteren. Mooi hè? Ja. Toch? Ja, zeker. Vind ik ook. Je bent meer door het land bezig, dus ook meer in de auto, minder thuis. Of valt dat tegenwoordig in de tijden van Zooms en teammeetings wel? Ja, je wordt ook gewoon wel wat efficiënter. Of ik ben bewust wel wat efficiënter geworden. Dus ik plan mijn afspraken in de Randstad gewoon op een hele dag. Ja. En dan probeer ik 2 dagen in te stoppen. Ik probeer eigenlijk nog alleen maar afspraken van 1 uur te hebben. Omdat als je meetings hebt van 2-3 uur, concludeerde ik dat de uitkomst vaak hetzelfde was dan een meeting van 1 uur. Ja. Ja, als je een vergadering ingaat en je zegt, ik heb 1 uur, komt iedereen ook to the point. Een beetje de oude Amerikaanse manier. Ja. Dus dat vind ik wel efficiënt. Dus ik probeer wel wat efficiënter te werken. Het is gelukkig dat we dit interview binnen 20 minuten doen. Dus, dat doe je ook goed. Dat doe je ook goed. Inderdaad, bijna tot slot. Ik weet niet of we over 5 jaar nog een uitzending gaan doen. Dat zien we tegen die tijd wel. Dan kijken we ook misschien dat we ergens naar het noorden komen waar jij zit. Maar waar staan we dan? Over 5 jaar, dat is natuurlijk altijd zo'n glazen bokaal uitspraak, maar waar zou je willen staan? Ja, nou ja, we bouwen nu nummer 8, 9 en 10 komt eraan. Laten we zeggen dat we dan de 15e zijn aan het bouwen. Ja. Dat het verkrijgen van de zaak geen doel op zich is, hè, want dat is vaak het einde van het vermaak. Dat ik hoop dat ik zelf met eigenlijk alleen nog maar strategische vraagstukken bezig ben. En dat het me lukt om een grotere bijdrage aan de stad die mij zo lief is, om die te hebben kunnen en mogen leveren.
Dus die focus op Maastricht, die blijft. Ja, sowieso zeker. toch wel. Maar niet als ondernemer. Nee, dus ik precies. wil ook meer toevoegen, meer Als terug doen persoon. voor de stad. Ja, Oké. Zijn we benieuwd naar. dankjewel. Dankjewel, bro. Jij bedankt.